RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Daarom is dit bloemetje voor jou. Ja, het is de allereerste van Simmerradio in dit vijfde seizoen van Zomerradio. En we hadden twee gasten in de studio. Nou, hoe leuk is Ja, dat? gezellig. Vind ik zo mooi. Leuk, hè? Ja. Even iets vaststellen, Roensje. Vertel even naar de mensen wat het best. Clarisse van der Wiel. Clarissa van der Wiel. En daarbij zit Mem volgens mij. Die wies nog even de microfoon. Ja. En Mem is Hermina, hè? Is Ja, Hermina. klopt. En je hebt haar eentje opjong voor het blomke. Je zeggen het filmpje op de kanalen van uw omroep. En toen dacht je hem van, nou, daar moeten we in voor op, Jan. Ja. Maar waar is dat dan? Us Beppe. Us Beppe. Beppe, altijd mooi. Een blom komt Beppe, Jan. En hoe heet die Beppe? Clara. Maar vertel eens even, waarom Martien Beppe nou dat blomke had dan? Omdat ze altijd voor iedereen geleest heeft en nooit genezen heeft of nou even net. Het kan altijd. Oké, het kan altijd. Is die in die echt nooit nee zei? Nou, dan moeten we die nog eens even bellen van het oproepen van... dat is makkelijk natuurlijk. Maar oké, het is eentje die nooit nee zei en is die een Beppe lief? Ja. Ja? En waarom is ze zo lief dan? Ja, gewoon. Ja, gewoon omdat het de allerliefste Beppe is. En best er vaak? Ja. Ja? En wist wat nou het leuk is? Wij hier op locatie staan. En die is op ziek naar die Beppe. Zullen we daar eens contact mee ziekje? Ja. Ja? Als het goed is, hebben we gaat ze. Hoi, gaat ze? Ja, goeie. Wilms ook al zeggen. Hans, Ja. je bent op locatie. De cameraman. Blokmeis Stritten. Ja. En het goede is, wenn het Clarissa wie het, hè? Ja, Clarissa. Clara. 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 Beppe Clara. Beppe Clara en wie had Clarissa aan de telefoon. Ja, nou, ze zit je bij u. Ze zit je Ja. bij u. Oh, ze zit, Ja, ze het zit is bij u. techniek. Ja. Het is exact. Ja. Het is techniek. Ja, nee, goed. Dus we ben nu weer nummer 11. Ja? Dus we gaan even een stukje die kant Is uit. dat- Gerrit en Clara Veenstra. Ik bel jongen. Daar gaat hij. Jij bij de bel? Ja. En dat doen we het hier die. Oh. Een hele goeie midje. Wat denk je, wat gebeurt hier? Hé, ik kom een beetje naar binnen. Dan mij dat wel? Ja, we gaan gewoon voor naar binnen. Hebben hij je koffie toevallig? Nee. Nou, ja, dat ga ik aan mij, hè. Maar ik ben hier dus namens RTV NOF Zomerradio. Want er is hier die jonge blomkomen bieden wil. Omdat je altijd voor elke in kleer steen en jezelf was een beetje fotsiefrie. En hij je enig idee voor wat dit blomke komen kan. Mijn dochter denkt net, Hermina. Nee. Het is één knikje verder, denk ik, om het zo maar te zeggen. Eén knikje verder. Wil iets erbij? Dus, ja, Clarissa die zit nou in de studio bij RTV NOF. En die had een mailtje gestuurd naar Simmerradio taal. Want we rieken elke week een blomke uit. En die zei, us Beppe vindt het een blomke, want is dit altijd voor u kleer. Maak het eten voor u. En het, ja, dus bij deze. Een heel mooi blomke. Hier komt je bij Hilde dat wij uit de bestrengen. En nou, wat gaat nou terug in? Nou, dit hier ik net al. Je zei al, er komt wat tussen te aan te rijden. Ja. Dat kan me nooit betekenen. Nee. Nou, en ik ga sappen praktiseren. Maar ik kon het net betekenen. Je zit, Ik denk geweldig. nou Clarissa die zit dus in de studio. Wil je nog wat zien haar zeggen? Clarissa, hartelijk bedankt leven. Dit hier Beppe nooit af. Dit vindt Beppe geweldig. Dankjewel. En een dikke tuut. Allee. Dan wil ik in haar. Kom hier. Nou, ik geloof dat... Het bromke is goed. Dan plak ik zo even terug naar de studio. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.